Gaat achteraan starten en is in ieder geval wel aangesloten. Goed kijken of dit in ene keer goed gaat. Vanaf de eerste rij gaat dan in ene keer goed. Levert ook weer superstart binnen de rij. Dit is dan daar eraan, maar die batterie probeert dan naar binnen te schuiven. Bent dus met goede start. Moet er altijd achter de voorraad aansluiten. Dat contact, maar niemand er rechtsaf. Voor mij met een band buiten de baan, maar niks spannend. Opdraaien, rode lijn. Heel spannend voor Mick Kolten. Ja, als je daar dan de plaats pakt. Zijn vervolgens op de 55, 53. En volgens mij was dat de vorige keer ook het podium tijdens ronde 1.